Duik mee in de prachtige onderwaterwereld en laat je betoveren door De Kleine Zeemeermin, de musical van Van Hoorne Studios. Onder water is je thuis, al wat je nodig hebt vind je hier. Wanneer de Zeemeermin een knappe mensenprins heeft gered, voelt ze zich niet langer meer thuis en droomt ze van een leven op het land. Een leven als mens, dat is mijn grootste wens. Die wens kan uitkomen, maar alleen in ruil voor haar stem. Jouw stem in een ruil voor benen. En wat als blijkt dat haar stem het enige is wat de prins zich kan herinneren van De Kleine Zeemeermin? Laat je meevoeren op de golven van deze gloednieuwe musical vol prachtige liedjes. Wie heeft de stem van het bal, de stem van het bal? Kleurrijke decors en kostuums en natuurlijk hilarische scènes. Met Sita Vermeulen en Natasha Molly in de hoofdrol wordt dit de meest spetterende familiemusical van het jaar. Bestel je tickets voor een voorstelling in het theater bij jou in de buurt. Nu via vanhoorne.com/De Kleine Zeemeermin.